De rechtbank joert naar het verhaal van de vrouw die het zo'n 30 jaar met de vertochte trouwd had. Ze vertelde dat ze in de bewuste nacht, juli verleden jaar, haar ex-man troch het slipkamerruit herkend had. De wenning waard mij benzine in de brandstutsen. Daarna explodeerde het huis van een pad. De vrouw kon mij een ledder krekt op die het voortkomen. Haar ex-man werd aangehouden. Die ontkent nog heel tijd. Hij zegt zoiets zou nooit bij mij opkomen. Zoiets zou ik nooit doen. En ja, wat hij op het laatst ook aangaf, zij projecteert alles op mij. En dat is ook denk ik de manier van handelen geweest van haar. Dat zij geklepper heeft gehoord en gedacht heeft, hij staat voor de deur. En vervolgens is dat in haar hoofd blijven rond blijven gaan. En daarop is haar verklaring ook gebaseerd. Dus is het verhaal van de vrouw, de belangrijkste tjoege in deze zaak, nevens de advocaat net betrouwbaar. Justitie denkt er likwijls oorzoer, al ken je mij alleen nog hartverklaring net in je veroordeel je. Nee, op een verklaring van een getuige is dat niet mogelijk. Dan moet er daarbij objectieve gegevens wezen. En daarvan vind ik dat het hier niet waar gesprek. Dat jouwt heel duidelijk hoor dat het niet een iemand kunnen draaien toneelstukje is. Want jij zelfs de klap ik nog van de benzinelucht die tot ontploffing komt. Dat is wat mij betreft de objectieve ondersteuning. Zijn 61-jarige man is zij zichzelf eerst voor poging ter moord. Hoe 2 weken toch de rechtbank uitspraak.